Maak jezelf niet gek. Er zijn mensen die het niet willen begrijpen. Er zijn mensen die alleen maar willen vechten en dat is het. Verspil je vrede niet door te proberen gevechten of ruzie te winnen die het niet waard zijn. Mensen die voortdurend met zichzelf in conflict zijn en projecteren hun storm op anderen. Trap niet in dat spelletje. Reageer niet met dezelfde energie, omdat jouw vrede en je rust veel meer waard zijn dan welke ruzie dan ook. Kies altijd je eigen vrede boven de woede van een ander. Je bent niet in deze wereld gekomen om absoluut niemand te redden. Je bent niemands superheld. Jij dient je eigen beste versie te zijn. En onthoud dat je jezelf niet moet uitputten door te vechten of te ruzien tegen mensen die met zichzelf in een conflict zijn. Gewoon, pensé.